Stefan Groenbroek is de nieuwe eigenaar van het oude zwemcentrum in Kollem. In april 2022 slet het zwembad terug de hege energiekosten. Maar in november zal zwemschool de Waterspin iepen gaan en kunnen de zwemlessen wel los. Maar dan wel wat oors. In het zwembad gaat er verder niet veel veranderen. Het enige is dat we van het gas afgaan. We gaan met elektra, met lucht verwarmen. En het café komt niet terug. Dus de kantine wordt wat kleiner gemaakt. En verder blijft het zoals het is. We hebben het natuurlijk in de coronatijd in de gaten gehouden. En we vinden gewoon heel zonde dat zoiets verdwijnt uit een dorp. En hebben wij ervoor gekozen om er naartoe te gaan om te kijken als het iets voor ons is. Na de sluiting van zwemcentrum Kollem bleven een soort dupière ouders achter. Ze hier namelijk duizenden euro's betellen voor de zwemlessen van haar band. Groenbroek wil dit dan ook oors aanpakken. Ze kunnen inschrijven bij ons en de lessen worden gewoon per maand gefactureerd, dus geen pakketten meer. Dus wat je ziet is wat je krijgt. Net zisteende dat Ben haar een zwemlessen vervolgje had bij zwemcentra in de buurt, hoopt de eigenaar dat er weer genoeg animo is om in Kollem te zwemmen. Dat is een goede vraag. Dat is ondernemersrisico. En soms moet je het gewoon doen. En we zien wel wat er op ons afkomt. En we hopen dat we hier gewoon weer heel mooie zwemles mogen geven.